Ode aan het Pentagram. Lofdicht over de vijfpuntige ster uit de tijdschrift Pentagram, 1979, nummer 1. Wonderbaarlijk symbool van mijn laatste openbaring voor de grote en totale verandering. Pentagram, ik groet u. O, stralende vijfpuntige ster, gij zijt voor mij het symbool van mijn ontwaken in de onzichtbare tempel. En zie, hoe tijdens het volgende uur van mijn verlossing de vlammende God in mij geboren wordt. Pentagram, beschermend symbool van het eeuwige in mij, die de lagere krachten uit mijn ziel band en mij bevrijdt, straal in mij. Magisch beeld van de kosmische mens, pentagram. Uw vijfvoudige centrum is het tehuis van mijn ziel. Het is het verre oosten, van waar het licht komt dat mij verlicht, van waar de vlammende geest in mij ontwaakt, om zich met God te verenigen. Zend uw stralen naar omhoog, o symbool van het licht, tot ge verandert in de piramide en ge de slapende God in mij bevrijdt. Nog ben ik een sphinx, slechts voor de helft getransfigureerd. Ik ben een centaur, half dier, half godmens. Toch, almachtige, straal nu in mijn hart het teken van de Zoon des Mensen. En steeds sterker wordt de glans van de stralen van de vijfpuntige ster, die het omvangen worden van de microcosmos in God aankondigt. Ik roep u aan, o vlammende ster, om in mijn hart te ontvlammen. Gij, die aankondigt dat de Christus in mij zal opstaan. Zuiver beeld van mijn terugkeer tot God en van de zekerheid dat ik in God zal worden opgenomen. De opneming in de harmonie van het al vervult mijn bestemming, want God wil in mij opstaan. Heil, o symbool van de Sphinx, die mij mijn eigen mysterie ontsluiert, de Sphinx in mij, de onbekende God. De geest van God staat op uit mijn diepten en glanst in de stralende vijfvoudige pracht over alle wateren van mijn ziel. Slechts voor hem die u niet kent, zijt ge een gesluierd mysterie. Voor mijn ogen, vol van goddelijk licht, verandert uw beeld in een leven vol beweging. Mijn hart begreep uw in-eigen bedoeling. Mijn hart ervoer uw verborgen wezen. Mijn hart weet dat ook gij één der mysteries zijt, één der goddelijke namen, evenals alle symbolen dit zijn. Geen enkel licht van buiten heeft mij verlicht. Slechts mijn liefde voor u, o pentagram, ontstak het licht in mij en veranderde alle duisternis in een volkomen weten. Mijn liefde voor u, o Sphinx, die zich eeuwig opnieuw openbaart, veranderde mijn wezen in uw innerlijke leven en in de kennis van de diepe mysteriën van mijn bestaan. Ik neem de blinddoek nu af, o eeuwige weetgierige Sphinx, die in mijn wegen de wijsheid van alle mysteriën verbergt. Ik buig mij voor de diepten van het licht van uw hart. Ik luister naar de zachte fluisteringen van uw eeuwige leringen. Ik ben degene die bewust steeds wederkeert. Ik ben degene die was, die is en komen zal.